Welcome, this is de Volle Maan Februari. Ik wil best wel zeggen bedankt voor de steun. Niet vergeten om te delen deze video's. Oké, de Volle Maan heeft mee te maken met dingen dat was achter de tapijt. Dingen dat mensen zitten om te doen. Dat was niet boven water. Nou komt wel uit. Oké, dus we hebben de zonnemensen en de moonmensen. Dit is de lezing voor de WATERMAN, de weegschaal en de tweeling. Oké. En in deze full moon lezing van februari recognize je heleboel dingen dat gebeurt. Je ziet dat sommige van jullie wil some sort of a new start voor je kind. Of some sort of a new start met je kindvader. Some sort of a problematic situatie voor jou en je kindvader. Voor sommige van jullie hebben mee te maken met je vader en problematic situatie met je vader. Sommige van jullie hebben iets met een problematic situation met een ramli of boodschappenman probleem, oké? Verdriet voor je kind. En het is een situatie waar een jong, ramli of boodschappenpersoon samen met iemand anders probeert iets te doen dat was niet boven water. Verdriet en een touwmoment is hier voor een vriend of een vriendin. Deze vriend of vriendin heeft gecollaboreerd met andere mensen om iets te doen dat was niet boven water. Dus een heleboel van jullie gaat recognize, het is tijd om een groep mensen of vrienden of kennis weg te lopen van deze mensen, vanwege doordat deze mensen had gecollaboreerd en werkje tekenen en nou alles komt boven water. Dus hier zie je verdriet voor een jong persoon. Het is geen ramli of boodschatter. Mensen nou recognize dat deze persoon had de waarheid niet gesproken. Mensen nou hebben informatie en recognize dat deze persoon heeft gewerkt met andere mensen om iets te doen. Dus verdriet voor een vriend of een vriendin. Omdat deze mensen zitten jullie tegen te werken in some sort of manier, oké? Nou, we gaan even kijken de zonnemensen. Nou, voor de mensen dat is geboren 6 uur 's ochtends tot en met 6 uur 's avonds, je hebt iets mee te maken dat sommige van jullie willen een nieuw start. Maar is zoiets als je vader of je broer of een masculine man, dat is een ramli of boodschappenpersoon, deed iets dat was niet boven water. Verdriet voor deze man, omdat deze man gebruikt een jonge kind iets te doen. En nou de problemen en situatie komt op en ik zie some sort of a resolutie wordt gedaan zodra een kind kunnen uit some sort of a problematic situatie. Dus hier zie je een heleboel van jullie dat jullie wil some sort of a start met je kind of een resolutie met je kindvader of problematische situatie met je vader op te lossen. En hier ik zie dat jullie recognize dat een oude man heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. Deze oude man collaboreert met jonge mensen om iets te doen. En nou mensen recognize dat deze mensen was niet eerlijk en niet oprecht. En een heleboel dingen komen uit. En nou mensen recognize dat een jonge man zit jonge kinderen iets te doen dat was niet door de bocht. Een heleboel problematische situatie. Voor sommige van jullie en jullie kind zijn hierbij betrokken. Oké, dus wees voorzichtig. Dan als we kijken de tweede week is dat een jonge vispersoon is gepakt voor iets. Een jonge vispersoon heeft gecollaboreerd om iets te doen. Nou, het hoeft niet per se een vis of een ram, maar er is some sort of problematic situatie en verdriet. En de verdriet gaat affect vrouwen. Oké, sommige van jullie mannen die hebben jonge kinderen of hebben een jong partner. Some sort of a verdriet voor deze jong partner. Omdat mensen recognize dat je vriendin of je vriendinnetje of je zus of je broer heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. En in de tweede week je ziet some sort of a offer. Dat moet best wel binnenkomen. Komt niet binnen omdat mensen recognize that was some sort of a foul play. Mensen creëren chaos. En nou jullie proberen uit de chaos te komen.
In de derde week beoordeling voor een family. Some sort of informatie komt uit. Dat gaat een family affecten. En je ziet groot beoordeling voor deze family. Mensen nou recognize dat een family heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. A family creates some sort of a chaos. And for sommige van jullie is your family. For sommige van jullie is your partner's family. En daar komt een grote beoordeling. Dat komt uit omdat mensen gaat nou recognize en zien en komen achter dingen wat een family heeft gedaan en dat de family heeft collaboreerd om iets te doen dat was niet door de bocht. Dus voor sommige van jullie, het heeft mee te maken met je partner's family of je vrienden of kennissen family en een groot handplofte momenten kom op voor deze mensen. Dan als we bekijken de laatste week is een zeer emotional week. En het is emotional wat jullie gaat hebben met de vrienden en kennissen. Nou, sommige van jullie vrienden en kennissen is in aanraking gekomen met some sort of a problematic situatie. Sommige van jullie nou recognize dat vrienden en kennis was niet eerlijk. En daardoor komt een heleboel informatie boven water dat jullie was niet van op de hoogte wat vrienden en kennis was aan het doen. Dus het is een moment waar mensen worden echt ontplofte momenten, zeg maar zo. Waar een heleboel mensen is nou kapot. Heleboel mensen komen achter wat heleboel mensen zat te doen. Mensen was niet van op de hoogte wat deze mensen zat achter te doen. En jullie komen nou achter en recognize dat mensen was niet eerlijk en oprecht tegen jullie. En dat komt best wel uit. Dus we gaan even kijken. De mensen dat is geboren 6 uur 's ochtends tot en met 6 uur 's avonds. Nou, deze full moon laat je even achterkomen. Some sort of a collaboration that was on the gang. So het is mensen zitten tegen jou te werken. En het komt nou boven water. Heleboel van jullie gaat echt verrast om te weten wat vrienden en kennis zat te doen. En hoe vrienden en kennis creëren. Heleboel chaos in your world, oké? Dus deze zijn mensen van buitenaf dat collaboreren samen om problematische situatie in your world te creëren. En nou, je bent nou achtergekomen dat mensen dat je had vertrouwen in, had geen vertrouwen in jou en had collaboreren met andere mensen te werk je teken, oké? En nou, het komt boven water. Dan we zien een situatie met een waterman weegschaal of tweeling. En deze waterman weegschaal of tweeling heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. Dus waterman weegschaal of tweeling, je komt in aanraking met de situatie. En ik zie dat nu mensen gaat even recognize dat wat je hebt gezegd in het verleden was niet waar. En nu je gaat het rechtzetten door de waarheid te vertellen. Vanwege dat je woord kapot. Omdat mensen recognize dat jullie waterman weegschaal of tweeling had gecollaboreerd en werken mensen teken. En nu dat sommige van jullie zijn kapot en nou jullie gaan de waarheid even vertellen wat precies is gebeurd, wie heeft wat gevraagd en dat soort van dingen. Sommige van jullie waterman weegschaal of tweelingvrouw was gevraagd om iets te doen op de workfloor en je wordt kapot en nou je hebt gezegd iets dat was niet juist en nou ga je het direct zetten in de eerste week, oké? In de tweede week, het oude moment is hier. En de oude moment is dat sommige van jullie komen achter wat een groep mensen heeft gedaan. Geen succes, omdat nou mensen nou recognize dat jullie waterman weegschaal of tweeling was geconnect met een family dat heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. Sommige van jullie dat is in een relatie met een kreef, een visperson gaat jullie vertellen iets over een kreef. Een groot moment is hier voor een kreef en zijn familie, omdat als je bent getrouwd of in some sort of relatie, vrienden, kennissen, zus of broer, zoiets als hun familie gaat uit elkaar.
En geen succes voor een kreef, omdat mensen nou recognize wat een jong kreef heeft gedaan. Misschien deze kreef was je vriend of kennis. Mensen nou recognize dat deze kreef creëer some sort of problemen en have iets gedaan dat was niet door de bocht. Dat is een touwe moment omdat mensen recognize wat een kreef heeft gedaan. Dan we gaan even kijken de derde week. De derde week heeft mee te maken met verdriet. Verdriet voor jullie vrouwen. Jullie vrouwen krijgen soms soort van verdriet vanwege dat iets gebeurt met je kind. Iets gebeurt met sommige van jullie vrouwen. Verdriet omdat jullie vrouwen het gehoopt voor some sort of nieuw contractual overeenkomst, maar met some sort of data en informatie die is boven water gekomen. Mensen recognize dat jullie vrouwen had iets gezegd of gedaan. Dat was niet door de mooi. En ik zie dat vrouwen dat hebben kinderen, dat is een vis. Dat is een vis. Een waterman of een vis. Een ram. Problematische situatie voor deze kinderen. Omdat mensen gaan nou achterkomen wat deze kinderen of je kind wordt gepakt met een situatie verdriet voor jullie vrouwen. Als we bekijken de laatste week, daar is een problematische situatie en ik zie dat mensen nou recognize dat een kreef was achter en zeer misselijke spelletje. Mensen gaan nou recognize dat de kreef had collaboreerd met andere mensen om iets te doen dat was niet door de bocht. Mensen gaan nou recognize dat een kreef was niet goed bezig en de kreef had gecreëerd some sort of a chaotic situatie. En nu, ik zie problematische situatie voor een kreefman, omdat mensen gaat kreefman houden voor hij oneerlijk spelletje dat hij heeft gecreëerd en gebruik anderen. Dus deze kreefman is nu in some sort of a problem. Deze kreefman en zijn vrouw. Dus als je bent in een relatie met een kreefman, of je had een relatie met de kreefman, je hebt een kind met de kreefman, some sort of a problematic situatie. Deze kreefman moet een heleboel geld, of schadegeld, of een heleboel kinderbijslag even gaan betalen, omdat deze kreefman is achter met de betaling voor zijn kind. Dus een kreefman is nou in een problematische situatie, dat de kreefman moet nu een situatie nou in balans kan brengen. Dus als jullie zijn getrouwd of in some sort of relatie met een kreefman, ik zie dat sommige van jullie gaat een kreefman verlaten, omdat jullie recognize dat een kreefman hebben jullie in some sort of a problematic situatie gebracht, oké? Dus sommige van jullie, als je kreefman had geld dat moeten betalen en had het niet betalen, ik zie dat nu gaat deze kreefman keihard pakken en gaat interest doorgeven aan deze kreefman om meer te betalen, vanwege dat mensen recognize dat de kreefman is degene dat zit een situatie te intercepten en interfereren met een situatie. En vandaar is daar some sort of a problematic situatie dat was gecreëerd. Dus een heleboel informatie komt uit. En ik zie een heleboel van jullie vrouwen gaat even stevig in je schoenen staan en gaat echt een kreef even opgeven. En vertel dat de kreefman is degene dat had je gevraagd om deze data en informatie te opgevraagd. En mensen nou recognize. Dat is een huge problematic situatie. En ik zie dat een heleboel van jullie gaat even recognize dat mensen en kennis hebben jou in een probleem gebracht. En deze mensen en kennis hebben jou gebruikt om some sort of access te krijgen of te geven in mensen nou recognize precies wat is gebeurd en hoe een heleboel mensen hebben samengewerkt tegen iemand anders en het komt nou boven water. Dus ik wens jullie een fijne volle moon. Je hoort wel wie en welke familie deze situatie affecten. En voor meer stel van jullie geniet daarvan. Tot de volgende keer.